Hallo? Baru werk mo rin maintenance sa buwan. Ja, specialist moest. Dus Alleen afgeleen nou die production line. Dan moet weer werken. Maar werk aan. maintenance werk aan. Ja, dan die machine moet werken. Die machine moet lopen die production terugkomt. En naam zo snel zo zien als we zo klaar nou strapons. Alles en jong. Oké. Altijd bezig met handen zo. Ik lekker spelman de volkries. Walien gedaan. Hé, help die mensen. Ik zeg je op TikTok, jullie weten. Ik zet je op TikTok. Kom ze, bye Joy! Ik wil er gaan zien deze. Kom. Je gegroet. Je gegroet. Ik heb de TikTok, maar ik zet net op die boykas. Boyka wat mij zo kijkt. Hier is daar wel ook om ze te baai. Je ook jou heel gebring het man vraag. Ik zou wel maar soos gisterand al gaan haal het maar so in 'n laer gesny het en al. Nicole, je hebt mij niet eens gegroet. Sorry. Hey maat, hij is er weg. Baie lief vir julle. Dankie dat jy gekom het. Wat is dit? Bye bye. Bye. En bring vir Kelvin hier hiernatoe asseblief. En Nicole, ek sê bring weer vir Kelvin op. Ek gaan dit doen.